Waar zal het beginnen? Rechtdoor. Of ja, deze hoek hier tussen nog wat. Eerst zo. Ja, de vismarkt. Goedemorgen. En daarover. Pas ik hier onderdoor? Fijne paasdagjes. Ah, je zal me nog wel zien hoor, heel de dag. Goeie. Ja, dankjewel. Ja, goeie. Hallo? Ja? Alsjeblieft. Is hij eigenlijk wel enthousiast? Ja, tuurlijk. Twijfel je daaraan? Ja? Jij niet? Modellen, very nice. Thank you. Ja, weet ik niet. Toch wel hoor. Toch wel lang op zitten, wil het iets worden. Geef de moed niet op. Hij is de passatie. Seks gedaan? Alsjeblieft. En nog één. En niet erbij. Hoppa, €5. Binnen! Hier is anders kijken. Ja, wat wacht jij? Nee, we hebben hier pinautomaat, kijk. Hier aan de overkant, 2 pinautomaten. Ja, 2 pinautomaten. Hij lust wel eitje. Hele vaste kanaal. Oh, wat leuk. Dankjewel. Bravo. Deze jij uit. Alsjeblieft. Een eitje. Kom meneer. Zeg maar, wie nog meer? Geef een kans. Geen u. En nog geen u. En die erbij. En die kind doen. Oh, dankeschön. Niks erbij. Alles net. €5. Hoppa. En dan wachten voor. Mooie paas. Ja, dankjewel. Maar ik kan ook een pakket maken. Ananas. Ik kan ook eerst de vismarkt doen. Ja, kan hè. En dan zo oversteken. Ja. Veel aandacht bij de mannen. Ja, natuurlijk. Dat is gewoon kloten. Dat is niet grappig hoor. Richard, een bal saus, Maurice. Ja. Kijk, een leuk paashaasje. Kijk even op en nou andersom? Hoi maar. Hallo? Hey daar. Hoeveel mag het zijn voor? 3 mooie graden staafstukjes of vol. Die mooi samen. Af en naar En een kringvisje.
nog eentje. Ja, mag ik de mensen ook doen? Dank u. Hallo. Ja, een beetje waterpassen. Die mensen kijken me net aan of ik niet spoor. Wil je boeien? Dank u wel. Ja. Hier, jullie lusten zeker geen chocola? Chocolaatje? Dankjewel. Ja. Ah. Het zit gewoon op. Hallo. Oh, moet ze op de foto? Kom. Kijk. Ik weet niet dat je er zin in hebt. Wie is dat? Oeh, zeg je dankje. Ja, ja. Dit is een kleedje, Tijn. Dan moet je in het kamer een kleed zo nog geven. Dus kun je zo mooi zien. Dit is het. Toch, vol blikjes. Kom maar. Mevrouw weet op de carnaval. Dus. Oh! Leuk, hè? Zeg dat. Champignons kijk aan de andere kant. Dansen kort voor. Op het leuk. Ja, nou heb je die allemaal gehad, hè? Je moet niet te snel, hè? Want Ja. grappig. Als ik te snel ga, dan... Ja, ja. Wat zeg je? Alsjeblieft. Wat zeg je? Wat zeg je? Dank u. Dank u wel. Alsjeblieft. Aan de andere kant terug. Paasreitjes in, hè? Ja, ja. Daar een regenbui aan, jongen, dat wil je niet. Je voelt hem, hè? Je voelt hem komen.
Alles goed hier? Hier is het prima. Ja. Ben je in het auto? Oh, dat is goed hoor. Zeg het maar. Linkbox, niet verstoord. Zo'n leuk meisje aan de kop. Meidje. Ik ben de haas hoor. Voor de hond. Ja, dan ben ik de haas. Dat lijkt hem figuurlijk. Wel, oh, daar staat er nog één op een Ja. ei te wachten. Staat er nog één. Hartstikke mooi, dankjewel. Komt regen. Na regen komt zonneschijn. Precies. Kijk, hier moeten we ook zijn. Jo, al dat is de vrouw van de paashaas. Ja, zie je. De paashaas. Waar staat De zelf one and only. vrouw gestuurd. Ja, zo werkt het overal hè. Je had Dankjewel. Dankjewel. Zeg je Mila? Dankjewel. Oh, 1, 2, 3 tutjes. Dat is wel een beetje veel, hè? Als je nu verliezen dan niet zo erg hè? Het zijn goede eitjes, hè? Het zijn goede eitjes, hè? Dat is druk hè. Hey, willen jullie geen eitje? Oh, ze zijn al weg. Hi. Hallo. Dankjewel. Lekker hè, eitje. Windhoos. Ja, dat voelde hè. Daar vlieg ik terug met mijn ogen en al. Alsjeblieft. Dank je. Stop druk. Ja, waar dan? Druk hier, hè? Ja hè. Ja, Drukker is met de kerst hè. Met Sinterklaas. echt veel druk. Lekker. Ja, beetje druk, hè? Alsjeblieft, Sorry hoor. Nog lekker. Iets gereden, het is al goed. Nou loopt er toch niemand mee, of zo, hè? Van hun. Nee. Toch? Allemaal lekker haas.
Daar waar de mensen uitkomen. Goed 12. Goedemorgen. Goedemorgen, goeiedag Schotel. Dankjewel. Alsjeblieft. Dat is smaken, hè? Kan niet de kant op, hè? De paashaas. Klein weekend. Zeker leuk, hè? Dank. Graag gedaan. Fijne paashaas. Dankjewel. Fijne paasdagen. Dankjewel. Heren, houden jullie van de paashaas? Dankjewel. Dank u. Dat is wel grappig. En nu? Zo om of zo om? Ik denk tussen die kramen in, dan die rijen afmaken, denk ik. Ja, die kant eerst. Ja, ja. Of gewoon helemaal naar buiten ringen en dan zo naar binnen toe. Helemaal naar achter en zo naar hier toe. Oh, dat is niet ik dat. Of van hier naar achter is beter, hè? Dan kun je gelijk beginnen. Hallo! Paashaas! Allemaal chocolaatjes. Ik ben nog één, want ik ga koffie drinken met mijn vriendin. Grote en een kleine en nog een kleine. En hier hebben we nog dat. Dat weet ik, ik zie toch niemand. Alsjeblieft. Nee, wat ga je doen? Ze willen een foto. Oh ja, kom maar. Nee, ik wil een foto terug. Jo, moet je heel ding uitpakken. Joh. Oh, ga je daar een foto mee maken? Ja. Een mini-camera, hè? Zal ik even zwaaien? Wat? Gaat dat? Ja, het is gelukt. Ik kom nou ook wel dat de zon erop staat. Dan krijg je een goed effect, zeg maar, hè? Dankeschön. Waar ga ik verder? Ik denk dat ik daar begin en dan zo. Ja, ja, dat is het kortste, ja. Zo, hè, die kraam. Ja.
ik weet niet goed waar ik nou moet beginnen. Help. Gewoon daar bij die rode, bij die bakken er binnen daar. En dan zo. Die kant op zigzaggen. Hoi, hoi, hoi. Oh my god. Ja, dan ga je daar door. Dat is nog smaller als vorige keer. Ik heb nooit erin met het stroom mee. Ja, die kant op dan. Tweede rij. Slak die dadelijk over. Tegen de stroom in dan maar. Kijk eens Maria. Ik geef een beetje. Heb je al wat gehad? Oh, ja, chocolaatje. Oh, bedankt. De heren wel van Stadi. Pasen? Pasen gewoon zomaar. Paashazen. Leuk zo. Succes. Ja, daar lopen ook nog mensen de andere kant op, hè. Dus ja. Eerst dit. Ja, doe maar, kijk maar. Ik moet. Je hebt tot 2 uur, dus. Ja, maar ik kan het nou maar allemaal 1 keer doen, dat weet ik zeker. Ja. Denk je niet? Dat red ik nooit. Tweede rij in en dan zo terug, hè. Pas op met je oren dan. Hallo. Collega. Collega's. Dankjewel. Fijne paasdag. Mooi hè? Oh, mag je even? Mag je even? Ik heb het al te doen. Ja, pas maar op. Ja. Moet je pauze hier hebben? Ja, dat Bijvullen. is jammer dat het tot 2 uur is. Hè? Ja. En anders dan kan ik gaan shoppen. Hè? Ja. Je moet goed op de tasje letten, jongen. Want daar Anders ligt... dan shoppen toch terwijl je bezig bent. Hey, dat doe je toch ook met als je pitjes eet? Ja, maar zo hè. Fijne paasdagen. Ik kan toch ook voor je, ik ben een burger. Ja, dat is waar. Fijne paasdagen allemaal. Foto, ja hoor. Prima. Dankjewel. Ben ik een fotomodel? Nee, ik ben paaskonijn. Ja, paaskonijn. Ja, mij kan je alles aangeven, joh. De gekste alles, hè. Moet maar naam daar. Ja, de stapel van die met. Ai, ai, ai. Tot nu toe valt me niet tegen, nee. Ah, dan dit zo. Dan dit zo. Zeg al, zit dat
zwarte tasje zit hierin, hè? Geef me die Ik heb er toch 200 euro in zitten. Ik ben er zo bang voor, hè? onder de mand van de eieren. Moet ik dat even aangeven? Onder de mand stoppen, hè? Dan kunnen ze zo makkelijk niet aan, hè? Nee, dat is ook... Dadelijk gaan ze op een plek. Sommige mensen kunnen daar mee lachen, sommige helemaal niet. Hè? Ja, het hangt er vanaf wat voor een type mensen dat zijn. Toen straks vroeg er eentje van ter ere van, wat is dat? Ja. Ja. Ja, kijk hier komen nog 2 meisjes aangelopen. Oei, dat gaat wel hard, ja. Ja, wat dacht je? Het zit al op de boyem, hè? We moeten bijvullen. Ja, hier ligt het ook nog. Zo. Lekker hè? Gaat goed hoor. Ja? Ja. Ja, maar ik heb er wel nodig. Dat is nou groot, hè? Veel meer. Ja, dat is wel leuker, man. Ja, tenminste, ik ben eerst deze kant aan het zigzag. Straks niet. Doe maar rustig aan, tijd genoeg. Blijf toch droog. Huh? Ja, zou het? Ik hoop het. Blijf droog hier. Perché chi ha fatto pure il frago che faccia mangiare noi? Maar sommige gevallen zie ik niet wat ik krijg. We doen gelijk als appmop bij dingen. Ja, gewoon van Ja, Simon. gewoon oprichten en klikken. Bij de paasdagen. Was het? Hallo? Even nog mee. Ja, helaas wel. Blijft het erbij. Oh, je moet het wel overal horen. Die ene die ik net. Ik zeg geef mijn hand met die viskrat in zijn hand. Ik zeg geef mijn hand. En ik zei, nou ja, weet je wat, ik stop dat ding wel in je mond. Hij zei, ik denk dat ik bij jou iets anders in mijn mond stop. En ik, een fijne paasdag. Ja. En ik weg. Ik stik er maar in. Fijne paasdag. Hier, een mesje. Ja, hier. Ja. Ja, dat is lekker heel best. Ah, roze, hè? Hober. Fijne paasdagen. Ik altijd zo, hoe moet ik dat nou zeggen, bij dat mansvolk. Ja, tuurlijk. Het maakt niet uit wat ik aantrek, hè? Ja, Wat is dat toch, hè? Is wat dat zou dat zijn, ja. charisma of zo? Of wat is dat? Hoe noem je dat? Ja, uitstraling. Ik ben toch niet En over je seks? bent, Ik zie het toch je niet over seks bent eruit? gewoon een lekker ding. Eerst mondje leeg, dan het volgende. Ja.
Ja. Kijk, kijk. Fijne dagen. Alsjeblieft. Nou, hier kom ik niet door. Gewoon de veur springen. Als konijn er overheen springt. Nou. Fijne dagen. Ja, dat is dat Sorry. Alsjeblieft, fijne paasdagen. Niet zo haastig, haast. Ja, echt wel. Ja, Pas op, want daar zit een mannelijke kanaar. mannelijke. Kanaar. Een rekel zeggen ze. Ja, Dan een kijk ik rekel. uit. Ja, ik kijk wel uit. Dat is Corrie en de rekels. Nu mijn paal daar op de baan. Komt dat toch niet bij, hè? Pardon, paashaas. Fijne baas. Collega, straks hier kiezen. Fijne dagen. Deze kant. Pak deze er meteen bij. Kijk, er loopt een open rond hier de hele tijd. Meer. Ja, dan hebben we het zo boek, maar... We hebben een paashaas. Niet zo goed, hè? Ja. Hey, veel plezier, hè? Ja, ik ga er ook. Werk ze. Fijne dagen. Ja. Hoe zit je hier nou al heet? Ik zeg, ja. Ik zeg, komt al de luis weet eruit. Ik zeg, ik zit al zijn leven op mijn nest. Oh, van die slappe klets kan je ook. Weet je. Eigenlijk wel heel grappig. Kan ik hier allemaal door? Ja, hier wel, ja. Hallo, goedemorgen. Ik ben een klon, hoor. Ja, echt hè. Dankjewel. Wel een goede paas. Nou, wacht even. Paas Connie, die heeft zijn vrouw gestuurd. Je zal hetzelfde met die man stoppen, hè? Oh, dat moet je jou kunnen. Fijne dagen. Waar is jouw camera eigenlijk? Hier onder in een mandje. Kan ik af en toe een van jou maken? Straks thuis al gelijk wat, hè? Nou, ik stuur het toch door. Ja, daarom. Ja, dat is anders allemaal zo zwaar om te dragen, hè? Maar dat doen we met Sinterklaas ook altijd zo, hè? Niet stelknop, niet de juiste Want, positie. oh, dat moet IA zijn. IA? Is dat met een kip, hè? Ja. Ben ik echt een vliegtuig. Wel stil blijven staan.
Zo van carnaval. Ja, één iemand. Wat is dat? Ja, serieus. Ja, voor kerstmis. Tja. Ook oh, hij valt achterover. Hij is een beetje... te veel met lachen. Een BH-man? Nee. Hallo. Thank you very much. Dank je. Ik had eigenlijk eens op mijn telefoon moeten kijken, want Carolien zou WhatsAppen als ze hier naartoe kwamen. Maar... Ja, kijk het dadelijk in een donker plekje, gauw even. Simpel. Ja, dat is niet ergens geen... Dus dadelijk toch bijvullen en koffievat of wat? Nee. Ja. Oh, kom, ik heb iets lekkers voor je hoor. Kijk eens. Oh, wat zeg je? Fijne paasdagen. Ja, bedoel. Ja, heel het weekend op mijn nest hè. Ja. Eieren broeien. Moet nog alles uitbroeien. Kindjes, kindjes. Dankjewel. Paashaas op de foto. Paashaas met de paashaas. Wat meer? Het is wel leuk. Ja. Alsjeblieft. Ah, maar wat druk. Ja, hè? Ai, ai, ai. Vandaag allemaal gratis, denk ik, hè? Ik denk het. Zo. Ja, natuurlijk. Wat de volgende keer? Komt iemand voorbij? Die brengen hun hele computers en alles mee naar de met. Hè? De televisie ook nog bij straks. Ja, toch zie je dat veel, hè? Hebben ze hele tablet blijven. Ja. Foto's gemaakt, denk ik, oké. Het was zo'n klein dingetje of zoiets. Ah, Ja. Ze moeten zij parkeren en dat stond midden. Oh, nu wel. Hele fijne paasdagen. Dat gaat zeker lukken, hè? Even dan. Als u nog iemand meer gaan we daar naartoe. Oh, kindjes. Kindjes. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Oh, eigenlijk net iets te druk, vind ik. Misschien dat ze zich wel minder tegen 1 uur, half 2 zo. Fijne paasdagen. Gewoon dingen. Die is tenminste lekker warm. Dankjewel. Dat is self-service. Ah, Dat wat is leuk, netjes, hè? dat wou je net zelf in. Het is nou zo balen dat ik niet kan shoppen, hè? Ja, dan doe ik het toch. Andere taken. Net. Goed. Wat ga ik doen? Rechtsom. Ja, Want die kant heb ik niet gehad. ja, Je moet even wel mee blijven denken, want anders ga je niet goed denken. ja, ja. Rechts en dan Ja, rechts. want daar staat nog een hele ding. Ja. En daar had ik niet gezien. Ja, dat had ik wel gezien. Maar Dat moet hem nog helemaal maken en dan helemaal terug. ja, maar ik dacht als ik nou eerst deze kant doe, Ja, afwerken. Ja. En dan straks die kant op. Oeh, sorry. Slapkant hem niet zo. Oh, die groene bikini. Oh, sorry. ja, koop hem. Ja, maar kun je mijn titel erin kunnen?
Kijk de geiers. Kijk de geiers. Zo groot zijn die niet. Gewoon, oh die roze en groene. Oh. Even een foto maken. Ik wil een foto maken. Een foto! Leuk hè? Heel leuk. Weet je wat ik leuk vind? Die groene bikini. Ja, dit is ook leuk, maar u bent ook leuk. Ja hè? Maar ik kan daar niet passen hè? Ja, fout. Het is zo vervelend als ik hier moet gaan passen, weet je? Wat is er gebeurd? Volgens mij is mijn telefoon kapot. Nee. Wat fout. Ja. Gaat het niet? Andere telefoon. Ja, nou ja, laat maar. Oh, jammer. Het is even een keer gevallen, misschien is het dat. Ja. Ja, en dan een zwarte. Maar weet je zeker dat het past? Ja, Stel dat past niet, wat kan ik dan doen? Kijk, dit past hoor, want er is gewoon medium, kleine maat. Maar ik heb echt wel 75 B. Ja, ja. Ruim. Ooit 70. Ja, Dit is goed. is dat een S? Ja. Geen XS. Nee, maar dat is goed. Maar klein. Dat is goed. Dan ook een zwarte, hè? Ook een zwarte. Ja, maar heb je een kaartje of zo? Als het dan Ja. dat ik... Mees, Ja, dank je. Ja. nasje rijden. Zitten. Dank u. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Nee, wie is het? Ik heb geen zwart meer, sorry. Heb je geen zwart meer? Ai. Wat is dat voor een maatje dan? Is dat dit soort? Nee, nee, nee. Dat is één maat groter, maar ik denk dat het toch veel Ga maar bij zo'n wijkje. Weet je hebben, jongen. Hè? Smakelijk, hè? Ja, ja. Hoi. Meneer, hebt u honger? Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, dan. Wil je even poseren? Dat is 50. Ja. En ik mag jullie niet kopen, dat is een werk, hè? Smillen. Oh, wacht even. Allemaal die kant. Ja, gaat niet meer. 3 losse 5 euro. Even zieke mensen. Ja, 3 losse 5 euro. roze en zwart. Ja. Ja, dat is goed. Nee, groen. Groen, groen. Ook al niet. En blauw ook niet in een grote formaat. Ai, ai, ai. Wat is die groene formaat dan? LXL. Groen, hè? Nee, dat is Dat broesje zak van mijn tante af. Is dat wieder warm? Blauw was ook niet, groen was niet. Jezus. roze en zwart. Ja, dan doe maar... Normaal heb ik niet, ik ben al van de... Ik ben niet zo van de... Normaal heb ik niet roze, maar dat is Nooit nu roze. wel. Nooit? Echt leuk hoor. Echt leuke kleur. Heel mooi. Ja, doe maar dan. Ik had liever niet meer lekker worden. Ja, zo nummertje 1. Nummertje 2. En dan weer een slijtje hier voor 5 euro. Allemaal een beetje hier. 3 losse 5 euro. Oh, die tulpen. Je moet kijken voor smodder hebben. Ja, Gele tulpen heel veel, weet je wel. ja, ja, van een Die bloemstuk. komt vannacht thuis, hè. En het is Pasen. Ik denk, Ja, oh, ja. wat dan langs gaat. Mooie tulletje mensen. 3 losse 5 euro. Ja, ja, gaat niet meer. 3 losse 5 euro. Kijk eens. Ja, kom maar kijken. 3 losse 5 euro. Nou, 50 stuks, 11,50, dat is duur. Dat is duur. Ja, ja, kom maar kijken mensen. Mooie tulipen.
Mooie paashaas. Oh, wat een mooie paashaas. Ja, dat maar. Fijne dag nog, hè. Zeg maar. Dankjewel. Een mooie paashaas, hè? Ja, gooi het tulpje in. Zonder een kijkje met Oké, dan hebben we Maar ik ben heerlijk zo'n paashaas in bed. Ben ik Helemaal van die opmerking al. Nee, maar ben ik te uitdagend of zo, of wat? Nee, je bent gewoon lekker ding. Ja, maar... Nou ja, en dan hebben ze waarschijnlijk veel tekort of zo, weet ik veel. Nou, jij loopt dat toch ook niet heel dag te goed? Nee, zeker niet. Ja, maar het zijn 3 bossen. Maar ja, dus dat slag mensen wat op de markt staat, ik bedoel, dan moet je, eerst moet je zo zijn dat je op de markt kunt, hè. Wat een luxe! Ja, Niet, niet. Niet. De paashaas. De paashaas. Niet, niet. Oh, god. Nee, die is hier niet. Nee, ben ik. God is er niet bij. Leuk, hè? Die is bezig met zijn zoon nou. Oh, ja. Collega. Vrolijke paaseieren en gelukkig, wat zeggen ze? Ja, anders. Oh, daar heb ik nog iets nog. Goedemiddag, schoten. Ja, misschien één grote idee. Oké. Die nog, hè? Ja. En dan gewoon zo eromheen Ja, ja, en dan ja. daar er weer in gaan. Ja, goed. Ja, daar heb ik heel lang op gezeten, wou er iets uitkomen. En ik moet nog even, want het is nog niet klaar. Fijne dagen! Ja. Babyke erin, nou. Babyke, nee, daar moet ik even op zitten. Je kunt zo ook in Ja, dankjewel. Fijne paasdagen hoor. Allee dan. Heb je een foto gemaakt, jongen? Ja, heb ik, ja. Of was ik niet op papier? Jawel, ja. Tegenwoordig geen papier meer, hè. Dus, Ik heb het helemaal allemaal gemaakt. ja. In de hemel, in de hemel. En in de hemel allemaal zo paashaken. Echt constant, hè? Ja. Nou, dan begin ik aan mezelf te Wat twijfelen. was dat toen met kerstvrouw? Was dat ook toch zo toen? Wat is nou weer ingehangen? Blijf maar thuis, we de volgende keer kerstvrouw maar komen en van die dingen allemaal. Oh ja. Kijk eens zo. Oh, kijk eens. Kijk zo. Fijne paasdagen! Fijne paasdagen! Die heeft straks keelpijn, die man. Die heeft straks keelpijn. Nou ja. Zo. Al die kindjes En daar nog eentje in de stoel. Een paar bossen. Goed, en dan in de derde rij. Ja. En nummer 3.
Rechtdoor, hè? Ja. Dan hier links, toch? Hier zijn we geweest, dat is er Hier één zijn we verder gehad, nog. één Ja. verder. Boom. Hallo, schat. Hallo. Mag ik bij jou doen wat konijntjes ook altijd doen? Nee, dat mag niet. Oh, nou, dat vind ik ook zo'n leuk konijn. Nee hè? Helemaal niet leuk. Maar kijk eens, heb je een eitje als aandenken. Nee, schat, ik ben aan de lijn. Nee, ik ben niet. Nee. Ik heb het voor de potentie. Nee hè? Nee, ik kan het zo. Zal ik al niet druk hebben? Waar denk je over na? Als je met de schone bril loopt? Ja. Voor mij mag alles, meneer. Wat is het? Is hij leeg? Oh, nee, nog een nip. Nee. Bijna heel die kar. De haaspaas. Ja. Ja, paasvrouw. Paasvrouw. Is daar niks, Ank? Oh jawel, jawel. Pas niet. Pas niet, pas niet. Nou, dat kan me zeggen maar. Daar gaan alle lepeltjes op de grond. Nou, Hij werd er helemaal houtje even appel door het bellen. Hier kan ik dus bijna niet door nou, hè? Ja, Met mijn oren. met die, ja precies, Ja. zal ik aan de kant Ja, zo? kijk, ik weet niet wie waar staat en waar ik mag. Ja, dat moet er maar komen. Ja. Bij de paasdagen. Dankjewel. Alsjeblieft. Meneer is druk. Ik geef het allemaal aan u. Ja, Fijne dagen. Dat is wel een mooie paashaas. Mooi, hè? Ja, echt Ja. Oei. Ja, die was ja, kutband, ja. Paashaas. Oh, het begint nog wel te lastig te worden, ja. Een paar keer verschoven, hè? Ja, ja. Fijne paasdagen. Dag heren. Hoi hoi. Mag ik u een eitje aanbieden? Ja, hè. Eitje mag wel, dankjewel. Eitje kan niet kwaad, hè? Bent u er trouwens alweer? Ja, job of niet? Klas en overal, hij is er altijd, hè? Nou, Doe je alles? Niet alles? Niet alles. shit natuurlijk. Helaas. Herkend? Alsjeblieft. Alsjeblieft. En chocolade? Nee, plastic. Hallo. Dat is goed. Ja, Ja, top hè? Ja, gaat helemaal goed. Ja, Heel goed. leuke reacties. ja, gemixt, ja. Ja, ja, de een denkt loopt door. Ja, gewoon zo die. Maar dat klopt ook, hè? Want ja. Precies. En solidariteit zijn voortaan mag. Gelijk. Ja, natuurlijk. Sorry. Smile. Is goed, ja? Dankeschön. Bitte. Het mag geen oversteek. Nee, dat heb ik al gezien, ja. Die bar van die graven. Het is wel een raad, kost 34 euro. Soms is het niet helemaal. Nee, ja, kan niet allemaal.
Ja, Dankjewel hè. Tot ziens hè. ik kan niet voor iedereen lekker kopen. Heb je weer geluk, Rennie? Heb je weer geluk? Ja hè. Zeg maar dankjewel. Niet te veel snoep hoor. Alsjeblieft, fijne paasdaagjes. Zo doen. Die loopt daar heel tijd van mee. Oh, kijk daar. Geweldig. Ja, inderdaad. Ja, allemaal zeggen ja. Ja, heel. Dan staat het meteen. Ja, kan ik ook. Anna, domus. A to, jak mama się tam Volgende. Prima, że będziemy znać, tylko tam. Mooi, echt waar. Sommige mensen kan dat wel heel erg waarderen. En sommige Ja, zo. ja, dat is voor niet iedereen dezelfde smaak of wat. Nee, maar hier is nog geen wijn als Wacht die kraam op. Zo. De hypotheek, hè? Jazeker, ja, tussen shit. Ja. Ja, ja, ja. Hoi, hoi. Een haaspaas. Een haaspaas. Haaspaas. Ja. Haaspaas. Kijk maar. Bij de paasdag. Ja, voor jou ook, hè? Je hebt geen kou, denk ik, hè? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Die donkerblauwe dan, hè? Die andere, die groene heb ik. Bij de paasdagen. Mooi. Ja, maar even uitzitten, hè? Ja. Even langer op zitten dan... Ja, wel een weekend de tijd voor, hè? In het nest te blijven. Ja. De haaspaas. Ja. Dat is alleen uitgekomen. Zeg. Hele klein. Ja. Ja, zo is het. Hoi. Het is grappig, ja. Ja, De paashaas. Dankjewel. Mijn baby's. Mijn eikens. Oh, mooi hè? Niet zoveel snoep hè? Ja, die spons is verschoven, nou weet ik het zeker.
Ja, we dan eens pauze pakken en wat te goed zitten. Nee, ik heb hem, moet hem ijzig verdraaid. Ah, Ik kom toch overal tegenaan, hè? ja, natuurlijk. Het hangt voller als anders. Wie zijn we zo'n pakje aan? Hoe hebben we dat weer? Wat zegt u? Ik zeg, je kunt blij zijn met zo'n pakje aan nou, hebben we dat weer? Hè? Ja, hè? Ja, Je hebt natuurlijk ook zo'n pakje aan. Nee. Dankjewel, hè. Fijne paasdagen. Eenzaam, hè. Ja, kuntjes, hè? Ja, ja. Oh, is dat. Oh, daar achter nog. Oh, je moet goed kijken, hè? Ja. Zo druk en dan kan je ze niet zien. Zie je niet uit die kar lopen gooien. Waar kom ik er hier door? Die moet ik nog. Over de kleren hangen ze heen. Ja, deze. Hey, oui. Wauw. Hier die bel moeten maken. Of het sirene. Of het toeter, toeter, toeter. Wee wee, paashaas. De haastige paashaas. Ziet er leuk uit. Ja. Ja, dat is goed. Ja. Voor de grote. Dank u. Paashaas. Dat is een goed theater. Waar je helemaal niks kapot. Dat is een konijn. Paashaas. We hebben ook een vroeger een paashaas gekregen. Dankjewel. Dag hè. Maar ik kan het eigenlijk verhandelen. Oh, het is gewoon Hey, zet het. Oh, hier is al beter. Hier is iets of wat beter ruimte. Ja, het is iets meer opgesteld, hè? Ga je erbij zeg? Ja, hè? Moi, je vais faire le petit bébé, moi, non? Je vais faire le petit bébé, moi. De petite bébé. Le petit bébé. Eentje. Ja, non, tu veux pas? Je had een hele armen verwacht. Gelegd. Merci. Een kleine bébé, ja. BB. Ja, de grote bébé. Cool comme ça. Cool. Ja, Mooi. oh, leuk. Heb ik die nou net gehad? Heb ik haar nou net gehad? Nee, we zijn niet, deze rijdt toch niet geweest? Nee, maar daar. Was dat nou dezelfde vrouw? Dat weet ik niet, dat denk ik niet. Nee. Ja. Oh ja, brood. Ja, moet ook hè. Alsjeblieft. Ook nog daarbij. Knie in de knoei komen hier ook. Hieronder zit ook nog allemaal snoepjes. Alsjeblieft. Oei. Dank u zeg. Hier, zak.
Wat ze? Godverdomme. Kost 3,95. Oh, wat zeg je daar over mijn konijntje? Manneke heb een kanijnensluip. Oh. Ja. Ze weten het allemaal, hè? Zo, en dan is het hier. Dat klasrotje. De mutsjes allemaal. Oh, je ziet er leuk uit. Daarom mag ik even Ja, de meningen zijn van paashaas, ja. even mijn dikke winterjas uit, hè? Dat is even Ons gaande. Oh, wat lekker blij, hè? Ja. Maar deze kant. Moet wel draaien dan? Ja, dat kan ik draaien. Oh, Rijden. ja, leuk. Gelijk haar in de kinderwagen zetten. Dames, werk ze weer hè, tot de volgende ronde. Hè. Dat zal in december al hadden, denk ik. Hoop ik dan. Ja? Sorry, dan moet ik al bijna weer van neer. Ja? Maar ja, dat niet. Ik heb het zelf niet. Direct naar buiten. Ja. Ja, Zonnetje in huis. ja. Zonnetje in huis. Druk geweest. Dat soort gein altijd. Ja, dan moet je zelf wel doen. Ja, hier. Ja, nee, klopt. Het is makkelijk gezegd, maar het is ook waar. Jee, maar goed, we gaan gewoon door. Je eet wel tomaten wat, hè? Ja, en dan andere kleur. 70 Ja, dat is wel krap hoor. Dat is krap. Je hebt mij één meegegeven. heb ik 1,70. Zet daar. Die kan ik. Maar dan kan je 1,70 of 1,75 nemen. Dus. Of daar nog naast. Kenhandig zijn, maar dat had verwacht de lijn. Ken niet, hè? Voor is mijn geld. Hier, een tintje nog. Ik heb hier nog een tintje. Wat moet je doen dan? Wat voor kleur? Weet niet, rood. Maar dan dezelfde kuub Ja, de 75 liter. en dan eronder iets geslossen. Iets gesloten, ja. Kun je een paasetjes weer inleggen in de soep? Nu dan maar zoeken. Ja. Vooral licht uit doen dan. Licht uit. Nee, maar licht aan. Ben je Dan lamp alsjeblieft, uit, licht uit. Nee, Kijk, als je Charlie. getrouwd bent. Daar gaan we. Hè? Als je getrouwd bent 25 jaar, dan moet... Nee, dan licht. juist niet. Net wel. Dat is bij ons in de straat allemaal de lamp uit. Ik weet precies wat voor volk dat String allemaal erbij, is. slip erbij. String. SOS, wat zei je dan? SOS, ja. Ja, en wat hebben we nog meer voor kleur? Ja, alleen diezelfde, ja, ik koop hem net een zwart en wit. Dezelfde maat. Maar ik heb alleen het zwart en wit niet. Ik Help heb mij nog beter te andere, staan, maar dat maakt niet uit. Best leuk. Het is ook een beetje druk, dan heb je dat bandje niet eraan. Maar je moet even omdraaien. Even omdraaien, paashaas. Cheese! God, ik wil wereldberoemd word ik. Nee, ja, nou, haal maar bij rood dan. Doe er maar bij rood. Kijk eens. Even de paas aan. Ja, de haaspaas. Haaspaas? Spaas met de haas! Spaas met de haas, ja. De haas. Dat is een goeie, ja. Dankjewel. Geef ik jullie nou al stukjes of niet? Ik wil er geen gezeik over hebben. Heb je al een Alsjeblieft. Stop je hem wel goed? Ja, die hou ik wel onder. Dat je wel erg onder. Ja, laat hem niet alleen, pik hem straks op. Niet mee te slepen. Maar. Ja, maar ik wou veel bereid. Ik neem wel een kar mee. Om het ding op te laaien.
wat van alles. Kwispel, kwispel, kwispel. Dat was de klant hier, hè? Ja, nu wel. Tot Tot Pinksteren. volgende keer. Ja, Wat dat zit weet je ik dan? niet. Zo, wat heb jij in je neus zitten? Die ploois allemaal. Ja, volgens mij komen die allemaal van hierboven. Ja, dat is Luidjes de zijn waarheid daar. van. Ja. Ik heb geen lezer. En warm. En we, ja, Nou, hey, maar see you on the right. Doen we. En veel plezier nog. Ja. Jij en, Heel het weekend lekker broeden. jij en de rest, kom op hè. Goed. Komt wel goed. Met een kontje. Mooi, hè? Ja. Hey, en dan nog S, hè? Ja, hij ook nog. Dat is kunst, hè? Ik zie hier al die string overheen hebben zitten. Ja, oké. De paashaas. Super, Ja, zeker. Mooi. Oh, we zijn er weg van. Houdoe. Hoi. Oh ja. Dit is Maas hè. Ja, dat. Er ligt iets anders in. Ja, die krijgt zo niet. Nee. Zal ik wat anders inzetten? We zijn elkaar 6 keer tegen, we hebben nog nooit een eindje gehad. Nou, ik dien het glas in de winkel. Hartstikke graag. Ik vind het hartstikke leuk. Oh ja, ja. Alsjeblieft. Het is wel grappig dat je dat zo van alles kan doen, hè? Ja. Hallo. Paashaas. Ja. Dat is daar waar ze wat dan nog gaan ze. Oh. Blijf je staan. Goed zo. Ja, Hey, paashaas. Ja, zeker. Oh, wat lekker. dat is de echte. De echte, de enige echte. Zoet, schuim. Ja, Oh, je hebt nog geen eitje. wat je wilt. Süß, ne? Moet je tuigen. Dankjewel hè, paashaas. Ja, graag gedaan, hè? Kijk, hier, hoe kom ik hier tussendoor? Paashaas. Oh, wat is een paas. Ja, echt, hè? Kan je de paas zagen? Dank je. Zo. Oeh, paashaas. Paashaas. Dank u. Paashaas. Ja, ik ben ook een dier. Dier van plezier. Wow. Hoe laat leven we? 11:30. Oh, zie je, dat ga ik nooit halen, man. Ik heb nog niet 1/3 gehad. Jezus. Dat komt door de drukte, hè? Het is al een beetje uitgelopen, die semink. Neus. Nee, er is niks uitgelopen. Nee, alles zit nog goed. Je zult alleen last hebben van haartjes hier. Dat Waar? jeukt zo hier en daar. Pak het daar er een eens haar. af dan. Ja, hier een haar. Wacht, dat is ene. Ja, die voelde ik fruttelen. En die is weg. Ja, de rest zie ik geen haren meer. Nee. Dat is hier vandaan, denk ik. Die maar weg. Dat is beter. Die moet je zien. Zeg maar, kijk. Oh, Mag ik? Oh, ja. dat is een knuffelhaas.
Tamam. Ja, dus dat is ook de Dat staat weer uit, hè? Wacht. Ja, die gaat automatisch uit, Ja, zeker. ja. Ja. Ik heb meestal de achterkant daarom. Onder de tafel daar en daar worden er veel van gekozen. Ja, dadelijk aan gaan vullen. Fijne paasdaagjes. Oh, wat heb ze zwam negen. Groot in strooi. Ja, mooi. Ja, mooi flappen hoor. Dat is om beter te kunnen horen. Ja, verder hebben we niet. Ja, dat is goed. Neem maar mee. Dat is wel lappij. Echt hè? Maar ja, het went. Fijne dag. Hey, hondjes. Ja, ik ook diertjes. Zo, hallo? Hallo! Hallo? Dankjewel. Fijne paasdaagjes. Fijne paasdag. Echte paasaas. Een echte, ja. Een echte paasaas. Dat is de echte, ja zeker. Kijk maar, net gelegd. Oh ja. Dat is aan de kip, hè? Ik ben geen kip, hè? Nee, doe dat maar niet. Dankjewel. Want die leggen maar voor 10 cent een ei. Moet je kijken hoeveel werkers er allemaal moeten doen. Ja, hè? Daar krijgen ze scheel van. Alsjeblieft, fijne dagen. Even kijken wat is niet geweest. Soms kan ik niet zien welke kraam mensen. Ja. Die zijn verborgen. Dat zijn anonieme. Ah, hier nog een meneer. Wat? Meneertje. Ja, dankjewel. Fijne paasdagen. Ja, dat is goed open. Dank je. Ja, de paashaas. En een cutie paas. Ja, mooi, ja. Baby. Kijk eens. Wat een lekkere baby, hoor. Nou, hè, daar komen we niet door, hè. Ah, wij. Oh, ik mis mijn koeienbel. Ding, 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 de paashaas. Miep, miep. Miep, miep, de paashaas. Deel maar uit. La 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 la, de paashaas. De paashaas. Even jullie zingen. Zo even zingen. Madame. Oeh. Bedankt. Sommigen hebben een hele grote boterham. Ja. Het zal door die tandjes komen, niet? Ja, Die heb ik daar toch allemaal ophangen. Kijk dan. dat weet ik niet. Je hebt toch niks chocola van? Nee, Ik zou het niet weten. ik heb daar ergens net aan gedaan. Dat is niks wat afgeeft dan. Ik weet het niet. Ah. Alsjeblieft. Hij gaat hier. Je sais. Ja. Ik ken niet bij, hè? C'est gentil, monsieur. Dank je, hetzelfde. Die weet ik niet wel bij hoor. Ga maar. Moet je kijken. Ja. Dan ga ik doorlopen geloof ik. Leuk hè? Leuk, dankjewel. De paashaas. De haaspaas. Haaspaas. Paashaas. Paashaas. Kijk eens. Fijne dagjes.
dan weer net iemand ervoor. Hè. Dan krijg je er Wat is wel. dat van hier? De haaspaas. Meisje? Jazeker. Hypotheek, hè? De haaspaas. Dank u. Weekend. Zit er een klein konijntje in? Nee, ik moet nog even uitbroeden, hè? Het duurt nog even. Het kan nog een paar dagen duren. Ja, het weekend wordt warm, dus dan zet ik hem in de zon. En dan gaat dat wat sneller, hè? Ja. Schön. Ja, mooi hè? Ja. Mag ik een fotootje maken van de paashaas? Ja, zeker mag dat. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Oh. Boing. Je remlekte doen het niet. Dat alweer niet door. Precies. Ja, ja. Dat zit lekker grappig. Van de paashaas. Zoef, zoef. Wat? Zoef, zoef. De fabeltjeskrant Horst. Zoef. Zoef. Zoef, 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 zoef. Zoef, zoef. Zoef de haas. Paashaas. Volgens mij hou het verkeer op. Ja, even. 4 spinkers opzetten even. Paashaas. De spaashaas. Ja, hè? Easter bunny. Egg hunts. Ja. They take the eggs and put them in the grass, and they're plastic. Yeah. And inside is a piece of candy. Yeah. But some have a ticket, and if it's a ticket, then you get a toy. Okay, it's the same as here. Okay. It's almost the same. Yeah. Yeah. But I like this idea. We can have someone do that also Yeah. for the children. Yeah. It's a good idea. That's what she's thinking of. I send you my your ears. I give you the wrong address. Paashaas, ja. Oh, die is nog wel heel klein, hè? Gaat dat goed? Die is heel klein. Wordt wel krap met mijn eiks. Ja, ik denk dat we moeten bijvullen, niet? Ja. En dan moet ik meteen door, want ik haal er anders niet, hè? Nou, daar kun je toch niks aan doen. Je kunt ze moeilijk aan de kant schieten. Ik kan er anders niet door. Hallo. Fijne paashaas. Paashaas? Ja. Pak zo. Ja, ze zitten er al aan, hè? Ja. Ja. Dat is toch wel grappig, ja. Nog eentje, ja. Mis! Oh, je hebt hem, oké. Ja. Leuk, hoi. Als ik nog een rij doe, weet ik niet of ik genoeg heb. Ik denk dat je even moet bijvullen, denk ik. Zit net op de hoek waar we begonnen zijn. Deze kant. God. Kijk of er klein in ligt.
Kijk of er een baby in ligt. Een klein konijntje. Ja. Helaas. Dankjewel. Helaas, pindakaas. Alsjeblieft. Zelfservice. Hè? Ja. Ja. Ja, dat kan ik niet zo goed hebben hoor. Ja, nee, ik ook niet. Nee. Beetje brutaal. Hè. Zo en dan eraf. Ja. Rechtdoor, om de bakken heen. Ik haal dit al niet meer hè. Het moet om de bakken heen, dus je moet buitenkant lopen. Moet alleen deze rij nog. Hoeveel is dit? En dan links. Ja, maar ik kan beter zo terugkomen dan straks. Zo. Ja, ken je dat? Heb je nog genoeg voor deze rij? Ja. Wel, dan doen we die rij nog en dan kunnen we zo. Ja, met daar hooi is. Ja. Ligt er achter de bak niks meer? Nee. Dan krijg je het hooi erbij, dat is mooi Pasen. Ja. Sorry. Dank je zeg. Pas op voor je oren. Pardon. Dank je. Hoi. Ja, is die niet? Dat is de video weg. Nou, zo wat minder dan strak. Zo. Kom je toch met die kleur dat ik even moet doen? Ja. Dit is het. 49 euro. Ik heb hem wel terug. Ja. Oeps. Ja. Jawel, je zegt helemaal van hun. Ik heb voor jou specialiteit. Ik heb voor jou specialiteit. Allemaal klein. Met die kappen moet ik nou uitkijken. Dat hangt Hier ja. Wat een leuk paas, fruitje nummer van toch. Oh, wat is die leuk. Wat is ze leuk! Fijne paasdaagjes, hè? Dank u wel. Hoi. Heel snel nog een beetje. Weten ze wat er is dan? Oh, chique. Oh, ik wil niet. Fijne paasdaagjes! Oh, al bijna t-shirt aan. Dankjewel. Hoi! Hallo! Fijne paasdaagjes! Dat is niet leuk hoor, al de stro erbij. Ja, dat gaan we niet aan doen. Nee. Ja. Pasa. Wat is de pasa? Ja, Alsjeblieft. dank je. Alsjeblieft. Dan ga ik iets aangebrand. Heb je al dat? Nee. Dank je. Der Wagen ist schön, ne? Ik moet aan gaan komen. Ja.
Dank u wel. Dank u wel. Zeg je dan? Fijne paasdagen. Dank je. Ik moet vullen. Ja, dan moet je hier af. Ja. Tom, hè? Ja, Paashaas, hè? de haaspaas. Haaspaas. Ja. De haaspaas. De haaspaas. Paashaas. De hartstikke paashaas. Paashaas. Dat is de paashaas. Wow. Ja. Kom zij nou in? Hier weer een of andere kutmuis in je gezicht, Piet. Ja, ik zie hem. Nog even wachten. Ja. Dat zijn dat glitter en dat plakt dat aan. Sorry. Ja, de echte. Ik heb jij ook al. Ja. We zien er goed uit, zeg. Ja, sexy. Sexy paashaas. Ja, eens kijken waar ik heb. Kun jij niet zo mee schudden? Dat weet ik zeker Dat niet. weet ik wel zeker wel. Ik ga weekend, hè? Ja, jij ook. Miep, miep. Even kijken, we hebben hier nog. Daar nog kindjes. Ja, nou, daar heb je er zin in. Ja, de paashaas. Dit apa drifty. Net. Bedankt zeggen. Alsjeblieft. Heel bedankt. Nee, hier is haas. Die mensen die in de kraan uitzetten, dan stoppen we. Zo. Alsjeblieft. Dank u, paashaas. Goedemiddag. Paashaas. Dankjewel. De haaspaas. De hartstikke paashaas. Kan niet, hè? Kijk. Het is niet waar, hè? En de staat De paashaas. Paashaas in. Paashaas in. Paashaas in. Paashaas in. Hartstikke gezellig. Ja, leuk hè? Helemaal leuk. Fijne dagen. Vol in de wind. Ja, je vangt, hoge oren vangen veel wind. Ja, precies. Hallo. Maar, daar heb je even last van. Deze. Ah, ja, dit is achter de kraag, wacht even. De kraag een beetje omhoog, sorry. Kijk, beter? Ja. Oeps, daar ging ik bijna. Pak. Nee, die moet nog uitgezeten worden. Kijk eens, Oh, dankjewel. Oh, leuk. Paashaas. De paashaas. Paashaas. weggelegd vanmorgen. Oké, dank je. Moet ook verwerkt worden, hè, met het bier. Ook niet schrikken van mij, valt wel mee. Oh.
Alsjeblieft. Mooi. Die zijn fijn voor de jongens. Daar wou je een foto van maken. Het paaskonijn. Ah, daar nog een mevrouwtje. Heb je al gehad? Ik heb al gehad. Ze is al aan begonnen, hè? Ik denk tot het echt paas is, hè? Goed lang vast nou, hè? Oh, dank je. Alsjeblieft. Miep, miep. Ah, zijn hij dat? Eentje met je? Ja, Alsjeblieft. kijk er nog in. Ja, dat is nog een brandweer bij mij. Ik kan heel de dag leggen, hè? Zinnetje. Succes. Dank je. Was niet dat ik kleine wil leren. Geen kleine dan. Ja, die gaat zo snel. Gaat snel. Hallo. Dankjewel. Wie heeft hier nog? Dat kan goed kapot zijn. Ah, dank u wel. Koffie, joh. Hij hoort zo. Paashaas. Onze nootjes. Paashaas. Neutjes. Krijg een eitje. Jawel, hij krijgt wel een eitje, hè? Paas. Ja, zeker. Oké. Hoeft niet. Even kijken. Hier nog alleen? Ja, de schoenen. Nee, en dan terug. Ja. Ik hoef alleen dat raampje nou, ga ik niet heel die Ja, kamer ja. Die heb je gehad, die groenteman, hè? Alleen die schoenen. En die tekennootjes en die Rechtsom. Ja, nou moet je rechtsaf. Eerst de Ja, laatste rij pakken. ja, kan ook nog. En dan terug naar hier. Ja. Klaas. Even kijken, wat zeg ik nou? Buitenom. Of alleen deze? Deze. Als je hier loopt, dan heb je aan twee kanten tegelijk. Dan ben je zeker van dat je het allemaal gehad hebt. Ah, dat is net hier wat geweest ben. Nee, toch? Nee, dat lijkt op die andere daarachter. Daar staat er nog eentje. Die staat daar op die hoek bij die bakken.
Niet te lang in de hand houden, want het smelt. Ja, precies. Hallo. Ja. Vrolijk Pasen en gelukkige eieren, zeggen ze. Ziet er schattig uit. Dankjewel. Dat is 7 ons en die is een kilo 2. En ik kan lekker incognito blijven deze keer. Mevrouw. Paashaas, ja. Op de foto. Even in de wieg gaan leggen. Eerst behalen. Ik wacht, maar pak ik wel luister. Ben maar terug. Moet jij even... Zal ik even uitleggen? 5 heb ik gegeven, klopt? Ja. Ja? Ja, er zit hier mevrouw op de foto wel. Jawel, dat wil ze. Wel hoor. Moet je de foto op de grond leggen en dan gaat ze erop. Je moet op de witte ring nou. Sorry. Nou, komt erbij staan. Smellen, smellen. Ja? Ja. Oké. Ja. De kijkers thuis. Kijk eens thuis. Alsjeblieft. Dankjewel. Veel succes met de kleine. Ja, even nog uitbroeden. Met de kleintjes. Zo. Fijn paasweekend. Ja, dat is dankjewel. De haastige paashaas. Ja, dat moet bij ons. We hebben ook zin in iets lekker. Oh ja? Ik ben mijn stroopjes aan het afwerken, dus ik weet niet waar jullie Snoepertjes. doe de kinderen vragen. Ja, niet te volwassenen. Snoepertjes. Echt snoepertje. Het ziet er wel leuk uit. En dames, fijn weekend. Hoi hoi. Oh, we lopen vast. Hallo, de Paashaas. Zijn we klaar voor Pasen? Ja. Dankjewel. Are you ready? Fijn weekend. Bloemen houden van mensen. Oh, daar hebben we. Hallo. Is it me you looking for? I can see it in your eyes. Ja. Pak je Ja, ja, dankjewel. I can see it in your smile. Het begint te gaan, straks was het erger. Ja. Maar dan moet ik wel zeggen, jouw stem komt mee. Dan komen wij vanaf mogelijk. Luisteren. Kom eens even luisteren. Hé, wat heeft hij nou gezegd? Ik heb helemaal niets gezegd hoor. Jij dat pakt, Allemaal hoor. Dat is wel leuk. Dat is wel leuk. Nee, nu ben ik incognito. Ja. Ik zeg die stemkiller bekend. Ja, zo kan het wel hè. Ja. Tot in december hè. Ja, verder is er niks meer. Nee, tussenin niks nee. Dan wordt hopelijk december weer. Hey, succes. Ja. Bisschen weiter stehen. Smile. Cheese. Gaat het met die zon? Want
see the sun. Kom. Dankeschön. Zo, was dat? Ja, dank u. Die is een leuke paas. Heb je ooit zo'n leuke paas? Nee, nog nooit, hè? Nooit, hè? Alsjeblieft. Ja. Ik zat net aan de rijm te denken. Ik heb nog nooit ook naast gemaakt. Nee, dat moet je ook niet doen. Je moet met een konijntje doen als je haas bent. Oh. Ja. Had je niet over nagedacht, hè? Nee. Zo. Leuk. Super gedaan, alsjeblieft. Fijn paasweekend. En wat wil je? Nee, dank je. Vrouwen houden van chocola. Hierachter. Gedaan. Pas op. Pas op, pas op. Waar is je vandaan, hè? Oh, Wat tover je ze vandaan? Nou, dit is echt leuk, dankjewel. Thanks. Als je nou, hoe sta je hier? Alsjeblieft. Ja. Oh, nou, dat is niet kapot gegaan. Jammer hè? Ja. Het gaat toch kapot in de buik en in de mond. Chocola, chocola, chocola. Had dat kindje al iets? Dat weet ik niet. Hij heeft toch wel kind helemaal natuurlijk. Niet laten vallen. Kindjes, kindjes. Ja, dat gaat dit De paashaas. Staat echt. Ja, in ieder geval. Oh. Er zijn toch altijd mensen bij? Nee, nee. Nee. Alsjeblieft. Chocolade. Meisjes houden van chocolade. Ik wel, ja. Ja, precies. Daar loopt Sanna. Pak die geen eentje. Zes verlegen. Al eet jij het niet op. Je van pak. Dankjewel. Lekker snoepen meid. Fijne Pasen. Kijk eens, Pasen. Ja, lekker hè? Hier. Chocolade. Hè? Dank je. Ja. Ik dacht dat alleen voor kinderen. Ja, maar ook voor grote kindertjes. Dit is ook voor grote kindjes hoor. Grote kindertjes. Ik ben de enige echte. De enige echte. Dat vind ik wel leuk. Ja. Ja, precies. Nee, dat doe je niet. Oh. Ja, dan elkaar uit. Dat is wel lekker. Dat is te herrie vind Sorry. dadelijk een hele grote repen chocola. Nou. Dat kun je niet maken, hè?
Eet maar lekker zelf op, dan ben je nog even bezig. Dankjewel. Ja, doe maar. Chocolate. Oh, Daniel, du chocolat. Chocolat, merci. Alsjeblieft. Een kaashaas. Moet je wel uitkijken met de lippenstift, hè? Oké, dan is het goed, ja? Ja? Mevrouw kaashaas, komt er even rond. Wat zeg je dan? Wat zeg je dan tegen de baas? Zie je wel? Ik ga hem dat smelten. Oeh, kijk, ik krijg